Oranje wijs die hier bij me aanhouden voor een winkeldiefstal. En Jannes, het verhoor weer kleren, hier proces verbaal kregen, dus hij mocht het politiebureau even litten. En wij gingen toen het idee dat er een huis ging zo, maar daar er nooit aankwam. En de volgende deze stontjes, toen had zijn ouders bij de politie aan de bellen loopt van ja, hij is nog steeds net thuis. Wie kan geen telefonisch contact met hem krijgen. En we hadden geen idee waar het is. En toen ben wij samen met de familie ontziekking gaan. Zo'n Justerjong concentreert de ziektocht naar een 19-jarige jongen die nog thuis bij zijn ouders wennet, hem op de omjouwing van Oude Haske en het Nannewiert. Ja klopt, we hadden juist aan het eind van de jonne hadden wij zijn fiets gevonden in de buurt van het Nannewiert. Nou, dat is een speurhoen, die had daar een spoor oppakt, mogelijk van de jongen. En daar wordt op dit moment daar druk aan het zieken, zowel op het land maar ook op het wetter. In ieder geval met een boord en ik met een speurhoen weg. En mogelijk wordt er ook nog een helikopter inzetten die het mooi vanuit de lucht het hele gebied oezien kan. De politie houdt alle scenario's iepen en neemt de zaak tegen serieus. De jouster wie in het bezit van een OV-chipkaart. Het kan dus ook wezen dat hij er met iepen bier vervier van trogien is. Als mensen Bosma ergens zien hebben, willen ze vragen contact op te nemen met de politie.